Diep in de kelders van een afgedankt fabrieksgebouw wordt een duister plan gesmeed. De tijd is rijp om mijn duistere plannen uit te voeren. Met deze hendel zet ik mijn lichtvreter in werking, zodat de wereld voor altijd in duisternis gehuld blijft. Niet zo snel, duisternis! Wat? Pyjama Man! Juist, Engert! En ik heb ook een aantal verrassingen in petto. Pak aan! Niet de flitspijp! Heb je nog iets te zeggen voordat ik je opzuig met mijn draagbare opbergeenheid voor slechterikken? Ik zou willen dat jij je sokken zo nu en dan eens opruimt. Tuurlijk, mams. Komt voor mekaar. Oké, Sam. Weet je nog? Vandaag ga je voor het eerst slapen met het licht uit. Maak je geen zorgen, mams. Ik ben er helemaal klaar voor. En ik kan nog altijd mijn pyjama Sam-masker opzetten als ik bang ben. Zeker, lieverd. Slaap wel, Sam. Goeienacht, mams. Hoeft niet bang te zijn in het donker. Je hoeft niet bang te zijn in het donker. Ik ben niet bang. Duisternis zit in mijn kast, maar dat is oké. Ik ben niet bang. Oké, ik ben bang. Ik kan toch niet gaan slapen met duisternis in mijn kast? Ik zal hem moeten bedwingen. Dit is een perfecte klus voor... Pyjama Sam! Nou, waar zou mijn Pyjama Sam-masker toch zijn? Dat heb ik nodig, samen met mijn zaklamp en mijn broodrommel. Ik ben er haast zeker van dat die spullen hier ergens moeten rondslingeren. Oh, hier is mijn Pyjama Sam-masker. Ik moet incognito blijven. Al wat ik nu nog nodig heb, is mijn broodrommel en mijn zaklamp. Dat is Pyjama Man. Hij is mijn idool. Daar is niks bruikbaars te vinden. Niks te vinden daar. Wie heeft die weggegooid? Hierin kan ik duisternis gevangen houden zodra ik hem bedwongen heb. Nu heb ik alleen nog mijn zaklamp nodig. Sokken, ja, maar niks bruikbaars. Aha, mijn Flits 5, mijn allerbetrouwbaarste zaklamp. Kan ik duisternis bedwingen? Oké, nu ben ik klaar om in mijn kast te kruipen om duisternis te gaan bedwingen. Oké, ik ben klaar voor de actie. Oké, duisternis, hier komt Pyjama Sam. Hallo, is daar iemand? Duisternis? Hallo? Zijn waar duisternis woont. Ik kan hem maar beter snel gaan zoeken voordat mams merkt dat ik weg ben. Wel, terugkeren kan nu niet meer. Jongen,
Ik wist niet dat mijn kast zo groot was. Hé, hey, een van mijn sokken. Die moest ik oprapen van mijn mama. Hier bewaar ik al mijn sokken die ik kan terugvinden. Hé, hey, een plank. Ze ligt veel te ver. Bob. Kijk eens wat we hier hebben. Hey. Kijk, we hebben een zaklamp en een lichtmetalen gesigneerde pyjama man broodtrommel in beperkte uitgave. Heb je die wel aangegeven voordat je het land van duisternis wilde betreden? Aangegeven? Nee, niet echt. Ik... We kunnen er maar beter beslag op leggen, want die dingen kunnen gevaarlijk zijn. Hé, hey, maar die heb ik nodig. En je draagt bovendien een vermomming. Eens kijken hoe je er echt uitziet. Mijn pyjama Sam masker. Pyjama Sam, hè? Hey, wel dan, pyjama Sam. Je mag doorgaan, maar denk erom. Ik hou je altijd in het oog. Oh-oh, wat nu? Nog een sok. Ik zal ze maar oprapen. Mijn mama heeft me dat gevraagd. Ik zou ze per paar moeten leggen. Het ziet er naar uit dat ik in totaal 10 paar sokken moet zien te vinden. Als je wil, mag je het lenen. Bedankt. Ik vind het wel jammer dat jij je spullen bent kwijtgeraakt. Ja, hoe moet ik nou duisternis gaan bedwingen zonder al mijn spullen? Nou, ik ben er haast zeker van dat je spullen hier ergens te vinden zijn in het land van duisternis. Als je goed zoekt, dan kun je ze vast wel vinden. Ik hoop het maar. Ik breng u het touw later zeker terug, goed? Veel geluk. Oh-oh, ik hoop maar dat die vriendelijke boom niet al te boos is, omdat ik haar touw ben kwijtgeraakt. Nu heb ik tenminste dit schitterende stuk hout. Mevrouw Boomin, sorry, maar ik vrees dat ik het touw ben kwijtgeraakt dat u me geleend heeft. Touw? Oh. Dat is niet zo erg. Ik zal er wel een nieuw vinden. U bent dus niet kwaad? Nee, ik ben zelfs blij dat ik even van dat touw verlost ben. Dat doodenge huis daar moet volgens mij het huis van duisternis zijn. Daar staat aanlegstijger. Hallo. Ik ben Sam. Ik ga duisternis bedwingen en hem opsluiten in mijn speciale lichtmetalen gesigneerde pyjama man broodtrommel in beperkte uitgave. Als ik ze kan vinden tenminste. Aangenaam, Sam.
noem mij maar Joep, Joep de Snoep. Geef je me een lift tot aan de overkant? Oh nee, ik ga niet in het water. Ik zou zinken. Ik ben van hout, moet je weten. Maar hout drijft! Nee, dat denk ik niet. Een broer van een vriend van me vertelde me ooit het verhaal van zijn tandarts en... recht naar de bodem. Ik ben zo bang. Oh, was ik maar een auto. Volgens mij sloeg die vriend van jou de bal helemaal mis. Hout drijft op water. Oh, was dat maar waar. Nog een sok. Oké, kijk. Hier, hout. Juist? Ja. Oké, kijk maar. Zie je wel? Het drijft. Hout drijft. Ja. Dus, jij drijft ook. Kom, probeer het maar eens. Misschien. Nou, dat ging alvast goed. Wel, hier gebeurt niks. Ja, gelukt! Ik drijf! Joepie! Jongen, dit is geweldig! Zal ik je een lift geven? Kom, stap maar in. Laten we gaan dweilen. Wel, technisch gesproken kan dat niet, omdat ik geen zeilen heb. Ik weet wel wat je bedoelt, maar technisch gesproken zou jij moeten zeggen, zullen we dan? Ja, ja, tuurlijk. Laten we dus maar gaan zeilen. Oké. Mooi, een oude holle boomstronk. Misschien zit er wel een kikker in of zoiets. Verdorie, helemaal niks te vinden hierin. Oeh, ik denk dat ik vast zit. Yep, ik zit wel degelijk vast. Ik vraag me af hoe Pyjama Man zulke situaties zou aanpakken. Jakkes. Oeh. Denk jij wel dat je heen gaat? Nergens eigenlijk. Ik wilde gewoon even passeren. Hier, zomaar doorheen. Zomaar? Zonder ook maar toestemming te vragen. Heb jij dan geen manieren? Dat is nu eens grenzeloos onbeschoft. Oh nee, toch niet weer een grenscontrole. Gaan jullie nu ook al mijn spullen afpakken? Jouw spullen interesseren ons geen zier. Wees daar maar zeker van. Wat een opluchting. Sorry, ik wilde helemaal niet onbeleefd zijn. Mag ik er dan door? Nee. Nee? Dit is een speciale weg. Alleen voor bomen. Ja, alleen bomen. En nu wegwezen. Wie heeft
gedraaid. Boom in aandacht. Een prettige dag nog, collega Boom. Wat is het warm daarbinnen. Hé, dat is mijn lichtmetalen gesigneerde pyjama-man broodtrommel in beperkte uitgave. Is dat mijn pyjama-sam-masker? Dit masker is voor het volk. Het lijkt anders wel sprekend op mijn masker. Eigendom is diefstal, man. En dan nog? Ik heb dat masker nodig om mijn identiteit als leider van het Anti-Dressing Bevrijdingsfront verborgen te kunnen houden. Het wat? Het Anti-Dressing Bevrijdingsfront. Wij zijn een groep groenten die ons verzetten tegen het huidige maatschappelijke systeem. Wij zijn het beu om altijd maar overgoten te worden met olie, azijn en andere troep. Wij willen opklimmen tot hoofdschotel. Helemaal boven het culinair systeem. Ach, je doet maar. Ik wil gewoon mijn masker terug. Zal ik je eens wat vertellen? De andere wortelen worden gevangen gehouden in de koelkast in de keuken van duisternis. Als jij me helpt om de wortelen te bevrijden, dan geef ik je je masker terug. Oké, afgesproken. Schitterend. Ik ga met je mee naar de keuken om de bevrijdingsactie te coördineren. Oké, goed. Die planten met die scherpe doornen. Had ik nu maar zo'n supersterke huid, net als Pyjama Man. Ik denk dat ik maar beter weer mijn vermomming kan aantrekken. Goeiedag, collega Boom. En voor u ook een uiterst goeiedag, we. Ik voel me een beetje misselijk. Hoi, ik ben Sam. Ik zou de brug willen oversteken om te zien wat er aan de andere kant te vinden is. Hou je uit, vlucht er maar voor jezelf. Als je naar de andere kant wil, zul je tol moeten betalen. Hoeveel dan? Een kilo goud. Dat is een busje olie. En er zit nog wat olie in. Hé, dat is mijn zaklamp. Mijn zaklamp ligt daar binnen. Helemaal naar boven terugvaren en dan opnieuw naar beneden gaan. Ik heb een beter idee. We blijven hier.
Sowieso. We kunnen daar niet meer naar boven. We zullen een andere uitgang moeten vinden. Dat is de emmer van die waterput bij het struikgewas met die stekels. Die stroming is veel te hard. Oh, alleen lukt het me nooit om tot daar te komen. Gezien. Dat ziet er leuk uit. Leuk? Ja, tuurlijk. Ho, ho, ho. Dacht je van, nu nog niet, oké? Dankjewel voor de lift, Joep. Geen probleem, ik kan drijven dus. Daar staat mijnen. Hey, nog een sok. Ik ben ketchup. Ik ben mosterd. Ik ben saus. Ik ben Pyjama Sam. Ik ga duisternis bedwingen en hem in een broodtrommel stoppen. Schitterend. Ik ben nutteloos. Echt? Waarom zeg je dat dan? Oh, sorry. Ik ben gewoon helemaal depressief. Je moet weten dat ik normaal gezien als een sneltrein over deze sporen raas. Op en neer, van links naar rechts, van boven naar onder. Goh. Wat ik allemaal beleefd heb. Maar toen begon ik te roesten. Roesten? Ja, roesten. Kijk maar. Mijn wielen zijn helemaal vastgeroest aan de rails. Ik kan geen wiel meer verroeren. Goh, wat erg. Ja, en zeker in de zomer als de duiven hier naar binnen vliegen op zoek naar een koele plek. Alsjeblieft, dit zal je wielen wel beter maken. Nou, dat is leuk. En nu van achter. Oh, ja, ja. Bobby! Ik ben opnieuw de koning van het mijntransport, bedankt jongen. Hoe was je naam ook alweer? Sam. Nou, Sam, luister, knar staat voor eeuwig bij jou in het krijt. Dus als je ergens heen wilt in de mijn, dan breng ik je wel. Maakt niet uit wanneer. Thank you.
Dat is de watermeter. Er staat 378. Ik kan duisternis pas gaan bedwingen als ik al mijn pyjama samenspullen terug... Daarmee gaan doen. Dat zul je wel zien. Oké, maar wees voorzichtig. Wat is dat trouwens? Dat is een houweel om goud en zo te zoeken. Oh ja? Bespaar je de moeite, joh. Die deur is enkele richting. Er staat goud. Daar moet dus goud te vinden zijn. Een sok gezien. Nog een sokkie. Ik had je nog zo gewaarschuwd dat je voorzichtig moest zijn. Ja, maar moet je al dat goud eens zien dat ik nu heb? Aangezien je nu toch steenrijk bent, waarom zou je dan niet een beetje delen? En kreeg ik een klein stukje? Afgesproken. Daar staat Duists huis. Oh, jep, dit is wel degelijk het huis van duisternis. Ik heb het opgevonden. Past, opkrassen. Met die manden kun je vast tot in het huis van duisternis komen. Ik zal wel wat meer wegen dan één zo'n kei. Iemand thuis?
Ik moet eerst mijn spullen terugvinden. Dat... Zout en peper steeds maar weer. Duisternis kent geen maten meer. Ormokoud gelijk elke smaak. Hij lust gewoon alles, alles is raak. Alles wordt hier klein gehaakt. Draai maar eens en ik toon hoe het gaat. Allemaal in de pan. Ik zal je missen, maar ik hou ervan. Ze gaat mij straks wel klaarmaken, maar dat kan mij niet raken. En ook wat stenen en een schoen. Met duisternis kun je niks misdoen. Als ik jou naar binnen laat, heb ik schrik dat jij mijn wortelen vrij laat. Alsjeblieft, maak nou open die deur, want ik heb hier iemand anders. Wat? Ik kom geven nu nooit of te nooit. Oh, ach zo. Nu jij die vervelende vrijheidsstrijder hebt gevangen, zal ik mijn deur open doen, zodat hij naar binnen kan. Nu is onze leider gepakt en wij in de paal gehakt. Nu gaan wij eraan. Onze strijd is nu gedaan. Kijk uit eens een vriend, je bent vrij om te gaan. Vrij, ja, vrij, vrij, aha. Echt vrij. Vrij, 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 vrij. Dit had ik bijna vergeten, maar je hebt het echt verdiend. Jij hebt de tij doen keren. Je mag dit masker meenemen. Draag het met geheven hoofd. Als blijk van dank vanwege een wortel. Hoera! Eindelijk heb ik mijn masker terug. Nog twee spullen en mijn taak zit erop. Ah, dat is zo'n etenslift. Naar beneden. Wat is er gebeurd? Waarom bewegen jullie niet meer? Hallo? Ik heb u zien dansen. Volgens deze klok is het 9:30. Waarom zijn jullie gestopt met dansen zodra jullie me zagen? Oké, hij is weg. Hoi. Hallo. En welkom bij Vraagstuk, de quiz waar je slim van wordt. Eigenlijk wil ik gewoon door. Ik denk wel dat wij dat voor elkaar kunnen krijgen, nietwaar, Links? Natuurlijk, Rechts. Maar eerst zal hij een antwoord moeten verzinnen op een paar vragen. Want
het als een publiek geheim, niemand kan door de deuren der wijsheid zonder eerst mee te spelen met... Vraagstuk! Hier komt onze eerste kandidaat. Hoe heet je? Ik ben Sam. Aangenaam, Sam. Helemaal uit. Waar was dat nu ook alweer? Zijn hobby's zijn bungee springen, diepzeeknikkeren en postzegels verzamelen. Ik verzamel geen postzegels. Dat heb je verzonnen. En hij speelt vandaag met als inzet een gratis doorgang door de deuren der wijsheid. Hij moet vragen oplossen uit 4 verschillende categorieën. Als hij voor elke categorie 1 juist antwoord kan geven, dan wint hij! En wij weten allemaal wat dat betekent. Hé, links, kom maar hier staan, Sam, en kies je eerste categorie. De categorieën van vandaag zijn... Anatomie, leiders van de wereld, fruit en... Het land van duisternis. Anatomie graag. Oké. Hier komt je vraag. Het hoofd staat met je lichaam in verbinding via... De nek? Correct! Wow! Dat is al 1 juist antwoord. Nog 3. Het gaat goed! Kies maar gauw een andere categorie. Ik kies leiders van de wereld. Oké. Hier komt je vraag. Wat antwoordde de jonge Franse koning François II tot zijn adviseurs die hem vroegen hoe hij het armoedeprobleem wilde oplossen? Hoe kan ik dat nu weten? Helemaal correct! Maar er is één verschil. Hij zei het dan wel in het Frans! Twee juist! Met nog 2 vragen te gaan. Oké. Welke van de 2 categorieën wil je nu proberen? Fruit graag. Oké. Hier komt je vraag. Welke kleur heeft een sinaasappel? Oranje. Correct. Je bent goed op 3. Ben je klaar voor de laatste vraag, Sam? Ik neem het land van duisternis. Oké, hier komt je vraag. Wat staat er op de watermeter die zich in de goudmijn bevindt naast het huis van duisternis? 378. Dat is volledig correct! Je hebt je huiswerk goed gemaakt hoor! Je hebt de vragen uit de 4 categorieën juist beantwoord. Dat maakt van jou de gloednieuwe kampioen van Vraagstuk! Gefeliciteerd, Sam! Goh, bedankt! Dom Perignon, laat eens horen wat hij gewonnen heeft. Rechts. Als nieuwe kampioen van Vraagstuk mag Sam door de deuren der wijsheid wanneer hij maar wil. Is dat niet fantastisch? Je bedoelt dat ik nu zomaar door kan als ik dat wil? Zo is dat! Wow! Bedankt om hier met ons en voor de kijker thuis mee te spelen met Vraagstuk, de quiz waar je slim van wordt. Tot de volgende keer, dit waren links... En rechts... Wij wensen u een prettige avond. Links en rechts werden gekleed door glos, satijnglanzende verf van de hoogste kwaliteit voor binnen en buiten. Jakkes, die deurknop is losgekomen. Ik heb niks gedaan. Ik heb hem niet eens aangeraakt. Een bezoeker. Wel, wij krijgen hier nooit veel bezoek over de vloer. Hoe maak je het? Goed, dankjewel. Hoe gaat het met jullie? Goed, dank je. Ik niet.
Ik ben een beetje te neergeslagen. Oh? En hoe komt dat? Ik ben zo eenzaam zonder jou. Beethoven. B-E-E-T-H-O-V-E-N. Beethoven. Wat een mooi uitzicht hierboven. Let maar goed op jij. Wat een mooi uitzicht hierboven. Let maar goed op jij. Hier heb je zelfs nog een beter uitzicht. Voorzichtig hoor, dat je niks breekt. Ik denk dat ik wat sneller moet gaan slingeren. Had ik je niet gezegd dat je voorzichtig moet zijn? Ik durf te wedden dat Joep ze goed zou kunnen gebruiken. Oh, moet je kijken. Ik zou zo graag met mijn armen bewegen, maar waar zouden die toch zijn? Dus beweeg ik dan maar met mijn hoofd, want dat is toch zo fijn. Die symfonie, van wie is die? Ze is niet van mij, dat kan toch nie. Ze is zo schlecht, ze klinkt zo falsch. Dan heb ik liever nog een Wals. Heb jij al ooit getangoed met een appelpeer of prum? Of ooit al eens gemamboed met een perzik op het strand of op een deun? Dan heeft zin in crackers of gewoon in een stukje kaas. Kijk eens achter de sofa, want hij ligt niet in de kast. Wat is met dat? Nog een symfonie, waardeloos gepruts, een cacophonie. Wie verzint dat nou? Zo'n slechte deun. Waar hangt die klungel uit? Dan verkoop ik hem in dreun. Zip-zap, zavoer, zaza, hip-nap, zauwekrouten, lieder, geval, mazika, rappa, ai. Knakwoerste kansen, scheine, gebraad, und sie machen, favalide, hoosam, ja. Ik heb dan wel geen lichaam, maar wel een prachtige kop. Maar mij hoor je niet klagen, want al mijn haar staat er nog op. Dit stom refrein trekt helemaal op niks en het klinkt alsof het is gemaakt door één muzikant met één hoofd dat van zijn lichaam is losgeraakt. Dit is geschreven door een stomme Trin en daar kan je al van grote afstand zien, maar ze heeft veel succes en ze wint veel concours en dat maakt me toch zo jaloers. Ach, du lieber! Wat zei de ene klaver tegen de andere? Schoffel eens een beetje op. Wat zei het ene oog tegen het andere? Dit is iets tussen ons en het ruikt. Ik heb het toch gevonden. Kijk, een sok van mij. Thank you.
het boek der hints. Als je de andere kant van de deur wilt bezoeken, druk dan enkel op de gele boeken. Wauw, dat lijkt wel een geheime deur. Maar hoe krijg ik ze nou toch open? Ik denk dat dat het trucje was. De populaire melkboer. Een extreem kort verhaal. Er was eens een melkboer die plots zo ziek werd dat hij zijn ronde niet meer kon doen. Maar zijn koeien hielden zoveel van hem dat ze besloten zelf van deur tot deur te gaan om zijn ronde over te nemen. Einde. Wel, hier staan we dan. Mooi te branden. Heb ik je al gezegd dat ik echt geniet van mijn bestaan? Op zijn minst al 100.000 keer. Wel een geheim wetenschappelijk laboratorium of zoiets. Daar ligt nog een van mijn sokken. Hoofd eraf. Pardon. Dat is lekker. Ik lig hier te drijven en te... Naar omhoog! Ik lig hier te drijven en te denken en ik denk dat ik lig te drijven in een glazen bokaal. Ik vraag me af waar die knop goed voor is. Kijk eens aan. Hoe gaat het ermee, Sam? Oei, knor! Nog een sokkie!
Kijk, misschien kunnen die je wat helpen in die sterke stroming. Ja. Natuurlijk kunnen die mij helpen. Bedankt. Joep, zou je me nu tot bij die emmer kunnen brengen? Ja. Dat zo? Je kunt dat ding niet eens opeten. Wat blijft? Nou, het is toch vreemd om dat een broodtrommel te noemen? Als je hem niet eens kunt opeten. Maar je stopt er je broodjes in. Ja, en dan? Jij stopt die broodjes toch ook in jou? Moet ik jou dan ook een broodtrommel gaan noemen? Ik ben geen trommel. Ja, dat is ook weer juist. Daar ligt nog een van mijn sokken. Als ik nu nog mijn zaklamp kan vinden, ben ik helemaal klaar om duisternis te gaan vangen. Hé, geldstukken. Ik zou willen dat... Ik zou willen dat het gras hier wat groener was. Waarom wil jij nou ineens iets? Ik heb het geldstuk er toch in gegooid? Wie is hier de wensbron? Jij of ik? Huh? Ik ben Sam. Noem mij maar Paraveridus. Hoe kom je aan die naam? Ik heb niet gezegd dat dat mijn naam is. Ik zeg gewoon dat je me zo mag noemen. Als je dat wil. Oh, bedankt. Alsjeblieft, dat moet tenminste een kilo zijn. Oké, in orde. Je mag er door. Hoe is het, jong? Goed, dank je. En met jou? Nee. Ik zei, hoe is het, jong? Weet je dan misschien niet hoe je kaas en crackers moet spelen? Mams heeft gezegd dat ik niet met mijn eten mag spelen. Maar nee, kaas en crackers is de naam van een spelletje. Kom, ik laat je even zien hoe het gaat. Hé, hey, dit lijkt wel boter, kaas en eieren. Boter, kaas en eieren? Nee, dit spel heet kaas en crackers. Even opletten, eerst moet je kiezen waarmee je gaat spelen. De kaas of de crackers? De kaas natuurlijk. Oké, dan neem ik de crackers. Je moet proberen 3 kaasjes op een rij te krijgen voordat ik 3 crackers op een rij heb. Ik zal eerst zetten. Gewonnen! Nee.
Wat betekent dat vreemde woord dat je daarnet zei? Hoe is het, jong? Dat zeg je als je met iemand kaas en crackers wil spelen. Als die andere dan ook wil spelen, antwoordt die mayonaisepannenkoek. Oh. Ach zo. Oké. Hoe is het, jong? Mayonaisepannenkoek. Probeer er 4 op een rij te krijgen. Ik zal eerst zetten. Nu ben ik aan de beurt. Nu jij. Gewonnen! Nee. Oestjong? Mayonaisepannenkoek. Probeer er 5 op een rij te krijgen. Jij eerst. Nu ben ik aan de beurt. Nu jij. Nu is het mijn beurt. Hey, nu is het mijn beurt. Hey. Ik maak je in. Nu ben ik aan de beurt. Verdorie, je hebt gewonnen. De volgende keer versla ik je wel. Als je later nog wilt terugkeren, zal ik je een stempel moeten geven. Oh, oké. Je kunt niet geloven hoeveel mensen mij trachten te bedotten. Bedankt. Dat is de deurknop die afbrak. Die deur niet open, er zit geen deurknop aan. Deze deurknop past zeker op die deur. Pyjama Sam is er met zijn superbrein alweer in geslaagd de wereld van haar ondergang te redden. Die hengsels zien er nogal verroest uit. Ik kan ze maar beter wat oliën. Zie je wel? Zo gepiept! Mijn zaklamp! Van hieruit kan ik er niet bij. Oké, ik heb al mijn Pyjama Sam spullen. Nu kan ik achter duisternis aangaan. Oké, duisternis, hou je vast.
dat je vragen voorlezen. Ik heb gewoon recht op de helft van de vragen. Ach, ik heb gewoon een veel betere... Sst, onze megaster. Goedenavond, kampioen! Hoi. Oh, jongens toch. Duisternis moet hier pal achter die deur zitten. Nog een sok. Pyjama Sam, ik kom je bedwingen. Hallo, duisternis. De kast, hij zit in de kast. Misschien is de juiste sleutel wel ergens anders verborgen in deze kamer. Ik kan beter eens goed rondkijken. Ah, dit moet de sleutel zijn die ik zoek. Aha, met deze sleutel lukt het. Oké. Dat is dat. Nu ben ik klaar om de kast van duisternis te betreden om hem te vangen. Hou je vast, duisternis, hier komt Pyjama Sam! Duisternis, ik ben het. Pyjama Sam, ik kom je bedwingen. Bedwingen? Is dat prettig? Ik ga je vangen en opsluiten in mijn lichtmetalen gesigneerde Pyjama Man broodtrommel in beperkte uitgave. O jee, dat klinkt helemaal niet prettig. Waarom zou je mij dan in een doos willen stoppen? Zodat ik nooit meer bang voor je hoef te zijn. En jij hebt schrik? Ik ben toch degene die in een doos dreigt te worden gestopt? O jee. Er komt nooit iemand bij me op bezoek om iets leuks te gaan doen. Hou jij dan van leuke spelletjes? Ja, maar ik heb nooit iemand om mee te spelen. 'S Nachts, als ik buiten kom, slaapt iedereen al. Heb jij dan geen vrienden? Wel, even denken. Nee. Maar ik speel ook graag spelletjes. Echt? Hou jij van kaas en crackers? Nou en op! Dat heb ik gespeeld in het park met een broodrooster. Ik vind het reuze! Oh, goed. We moeten alleen wat lekkere kaas en een paar crackers zien te vinden. Kijk eens wat een zet. Oh ja? Hey, kijk eens aan, ik win het van duisternis. Oh, die had ik niet gezien. Jij wint. Wat ben jij hier goed in, Sam. Bedankt. Ik vind het gewoon leuk. Ik kan maar beter terug naar huis gaan. Misschien is mams wel ongerust. Oké. Misschien kunnen we nog eens spelen. Morgen of zo. Oké. Sam, is alles in orde? Ja, ja, mams. Slap wel. Wel te rusten, lieverd. Ja, het is me gelukt. Slaap wel, duisternis.